zat voor mijn huis te chillen, ja met een tamar in de sap. En zag een oude vrouw langslopen met 1 marktas. De ochtendzon was fel, haar tas leek me zwaar. Ik liep haar toe, sprak haar aan en droeg haar tassen voor haar. Ze zei, Tantje mi boy, ik vind het een grote eer. Tegenwoordig zijn ze druk, ze helpen niet meer. Het leven was zwaar, mijn portemonnee wordt licht. Ik heb gewerkt voor het land, toch is mijn euro geld niks. Ah nee, goeier en boy, je hoeft het niet te vragen. De druk is groot en heb niemand om over te praten. Heb mijn lieve man vorig maand moeten begraven. Ze stond voor de straat, keek me volle moed aan. In de hoeken van haar ogen verscheen er een dikke traan. Het raakte me diep, maar ik begreep haar pijn. Een oude vrouw met zoveel leed kan ook nooit goed zijn. Huh? Damn, look, Sami Kondreseti. Dene cruto, moro, mandeng e feti. We crei, Sranan grong e crei. Damn, look, Sami Kondrewani. Dene brocco, moro, lesa de prani. We crei, Sranan grong e crei. Het gaat niet goed in Suriname, dat weten we. De meest gestelde vraag nu is wat eten we. Er wordt gesproken, maar niemand kan het regelen. Iets gaat heel erg fout, daarom zijn we al boete. We doen het voor als één land, maar zijn verdeeld in groepen. De meeste negers zijn bang voor een hindoe-leider. Een Maron-president wil het de hindoes mijden. Beide groepen laten zich niet door Javanen leiden. Het land slaapt niet, nee, want er is wat aan de hand. Eén etnische groep met veel macht is gevaarlijk voor het land. En mijn politieke leiders doen vaak gieren. Zien mijn volk als kadaver en zij als gieren. Praten hoog Nederlands met hun laag denkniveau. Zien een slimmer in hun pak, maar dat is heel vaak niet zo. Oppositie, coalitie, ach, iedereen die toch. We moeten snel wat aan doen en nou. De bloed, Sami Kondreseti. Dene cruto, moro, mandeng e feti. We crei, Sranan grong e crei. Deme look, Sami Kondrewani. Dene brocco, moro, lesa de prani. We crei, Sranan grong e crei. We werken 's morgens vroeg tot in de late uren. Wat we verdienen is om ons weer naar het werk te sturen. Ja, het is veel meer werken voor veel te weinig geld. Terwijl beleidsmakers falen voor heel veel geld. Mijn beste maat heeft me afgelopen dag gebeld en zei het gaat niet goed, scrap, ik ga het niet meer halen. De euro stijgt en kan mijn huur niet meer betalen. De mensen voelen het, maar velen durven niet te praten. De hele tijd maar schuilen achter hun Facebook status. Je weet toch hoe het gaat, dus ik laat me horen nu. Omdat mijn land te zwaar heeft, dat meer dan 30% van mijn mensen in armoede leven. Dat is niet alleen mijn stem, maar het gehuil van het volk. Ik ben slechts een medium die hun pijn vertolkt. Huh? I'm better me. And what's up? Libi contrana no, libi con heavy no. Alibi la su benedición bulidei na Sranan. No denta kiwawa, no be sweet Sranan. Biala ja no ma burjiti na pres pe umbetan. So many negatives sai di praxeri, do no mas ribi. Afsale quinti, uno be anki. So many yari salek, watra guefuso so. Sa okandu, I be Sranan. Goed opgeleide mensen worden nu vaak boos. Want op de schoolbanken kregen ze heel veel hoop. Nu ze werk gaan zoeken horen ze heel vaak no. Er wordt vaak gezegd de jeugd is de toekomst van morgen. Maar de jeugd van gisteren zit vandaag vol met zorgen. Ik zie hogescholen werken in supermarkten. Terwijl oudjes met Milo-diploma wetten maken. Het zijn bejaarde leiders met grijze inzicht. Hoe kan de jeugd zijn plek pakken als je met 70 in zit? Mijn land bloedt en leidt aan economische pijn. Beloftes worden gebruikt als pijnmedicijn. Oh God, Kadomi en Kariumika of heet je Allah, Krishna of Jehovah. Met de oru en de man voor piep, Luku Saipsa op papa Bengel. Kijk wat ze met het land doen, vader Lasman. Luku sa de dwanga contra iedereen sumita. Kijk wat ze met het land doen, oh Eddie Bruma. Kijk wat ze met het land doen, papa Touchi. Luku sa de dwanga contra, hoe we kree Esteban, maar die de we kree again. Samakanenge. Ja, goedemiddag, volgers, goedemiddag. Ja, we deden.
Ze hebben ons weer beloofd. Mi ati e brudo. En ik denk dat ik een gepast lied. Misschien gepast zingen. Want heel weekend misdong. Dat je misdong. Dat me praxeri. De jong wang se e committee. Zo zanga de jong wang. De hele weekend was Melissa de hotspot. Alsof Melissa alle oplossingen zou brengen in Suriname. Maar goed. Mensen zeggen je tak tumsi goed. Maar me hoor misrefi. En zeiden me hoor misrefi. Omdat die volgers. Maar goed. Kom begin. Volgers uit buitenland. Goedemiddag of goedenavond in Nederland. Ik wil de groeten doen aan iedereen die me volgt. Naar alle respectie. Alle de vertrouwelijke volgers en de ones die commit me. U share een video die zie. Zoveel mogelijk met elkaar praten. Want de days heeft zachtvallig snel volgers. De dagen gaan zo snel. Sandra Nipte, ik ben je niet vergeten. Je hebt me wat gevraagd. En het komt eraan. Ik werk eraan. En ik hoop dat het een van de dagen af is. Een beetje om de Surinamers een beetje motivatie te geven. Voor kan bondro makandra. Want we shitak sa negoboom. De maitak over nepotisme. Mi betak over zustisme. Familitisme. Maar bij mij is het zo frappant. Dat we losani. Me actie me. Kom tak het trafaseren. Want me voorzichtig naar mijn woordenkeus. Want daarom moet ik ook gaan letten. Me actie me heel weekend af. En ik sta met takken een boom voor sma. En me merk op. Dat we een bepaalde groep sabe bari red Suriname. Me wa actie den. Wat zo'n biggie organisatie, de VAP. Ik net ook over de 11, 12 zetels zou ook kiezen. Ik net ook over dat. No VAP na moro biggie partij. En voor een probleem. Want allemaal e waka, e taki. Zij de want to VAP'ers no oppo. Want allemaal ik kon een valse fake account kon leggen. Zij de onderdelijk me. Maar no VAP'er. Me ondersteun het Suriname. Lek Jamie Busait. Mine yerama. Mo karama tienti deto. Want ama betak red Suriname. Maar mine shama. Mine volg. Zeg sanga Jamie Busait. Waar is hij? Hij zou ons uit de financiële crisis helpen. En u sabi mi pot want u document. Maar nou man het ek wan kans voor bel me. Voor take, voor actie me. Na de pakira mi fauka ondersteuning. Want a regering op somme octopus. Dus wat mannen gaan bijna 15 voeten, een vrouw gaan 22 voeten, dan gaan anu. Ze weten alles. Ze zijn zo gestudeerd. Ja, nou, teestuka. Im op deskundigheid. Dan gaan praktica ervaring. Im sabaveld. Im sab zei taki. En zei wani. En dan tegen een papier wang. Want ik krijg ze ook hier van de universiteit. Das ma fu boya sana stuka sa moro as ma sa stuka bachelor nanga ingenieur nanga de man. Mi dacht je uit. Dus desma president zei abisa op 5 anu nanga 23 post. En de trouwens hij zoeken moro post. Na zo de geweldig. Na zo de sap moro soma. Dus uno wan gide jongen wan kans dat de ouro met de man waka mee, kunnen ze niet meelopen. Dus iedereen is
gasdeskundige. Iedereen is niet ineens oliedeskundige. Een paar van ze. Dus VAP heeft geen deskundige. VAP heeft maar 9 deskundigen. Dan worden jullie boos. Maar VAP'ers vragen jullie een vergadering aan. Net zoals bij een vergadering, die een massa-meeting. Hoe horen we een vergadering naar olifant? Dan horen we allemaal tot 3 meter afstand. Hoe horen we een vergadering? Hoe horen we een vergadering? Dat de sansa, de leiders voor het doen aboom. Yogi, Red Suriname PD. Want je maakt het bari voor afstand. Maar wat we horen van vergaderen, Koshi. Wie heeft bij VAP de ballen? Wie heeft bij de VAP de ballen om te zeggen, hier nou, we horen van vergaderen, want zijn president hij doet voorzitter nou. Want hij is nog steeds voorzitter van de VAP. We horen van vergadering. Uno komt op een valse Facebook, komt beledig first lady toe. Want we de voorstander voor beledigdsma. Maar we moeten zeggen toch, dat is democratie toch. Of wat ik code naar een prins, naar een prinses in een kodre. Staan na democratie. Hoe kan een vergadering komen, met dat film ja volk, een herbestuur voor VAP, en voor de eens. Uno doe als Samsani, bij de lichtpaarsman, doe naar de paarsman. Ik weet waarover ik praat. Misap sametaki. Misap sametaki. VAP. Je kiest 20 zetel. 12, dat is 11 en 12, sami onderzoek. Naar Red Suriname. Naar Red Suriname. Dus VAP'ers. Uno play. Prori na bara. Na roti. Ja. Isap zo'n doe. Elkaar van vergadering. Eis van bestuur. Onder leiding van de. Wat bijna 60 voorzitter wabi. Dus elkaar vergader. Dat ik wel besluit. If je voorzitter zei no. Is goed bezig. Maar uno jumpo. Tak? We strooien lo santi in sma ai. In de sma sa redde Suriname. Want sma kisi voor nanga 5 posities. If not dati. Volgers. Wie Sranan. If not dati. Dan me actie misref af. If na Sowo Godoro. 2020. Volgens mij. Uno sabi omes my pina jong. Want te opsanga de wagi. Une luku des mamoro. If a demi do a sanda tanga walibis mami aba functie. Daarom taki. Leiderschap en leiding geven aan een land, aan een bevolking. Na lekwa pa. Na omenip ching. Ishi den van de D egwe snel. Ishi van de neti epsa snel dan man tegen kong. If ishi te op een manting om hem chindanga angry met takangay regering.
Je noemt denk je tegen des maar een pakket. Walis in een mong of walis in IT mong. En moet tantaking. Er worden miljoenen verdiend met het pakket. Daarom komen jullie met het pakket. Wanneer gaan jullie... Wat was zo'n volk om een pakket te kost? Sma ik kies een pakket. Dadelijk wat vind ik met taxani. Ukangeng. Wa osoke ik kies 5 na 60 pakket. Want de RR feni tak na een via peer. De RR feni tak amang a her familie bestem. De smap sociale zaken. Neteka besluit ook toe. Want de vrede de RR en de DR. Ukotemi tak me lei. Kotegi mi. Je wordt moe. Mi actie aan natuur, jongen. Dan sami begin. Maar ja. Aan natuur ik gima krakti. En mi hoop dat aan natuur sa gima krakti go door. Want minama begreep niks. Minama begreep niks. Isap zei dit. Mensen ons let op boom. Wat minatak regering. VAP. Abe egi. Media. Da lanti eipai. VP. Abe egi media. Eipai. Da Japan CDS no. Da yabi STVS no. Da ome media also. Allemaal zijn de... Mina sap even volk joh. Iedereen is op zichzelf. Iedereen is op zelfverheerlijking. Hij met doet dit hier. Hij met brandpakket. If je no was dan dat je brandpakket. En dan belasting money en brandpakket. Peda pakket en prati. Soort media en horen ze dan een soort pakket. Dan mensen niet keren dat je, ja, en zoveel mensen hebben op ons gestemd. We gaan eerst naar hun kijken. No, allemaal niet keren trouw abapper. Na mocho aan het ulobi. Daarom politico met misbruik voelen. Daarom onolop me. Na soort mocho. We jump partij A partij B. Dat is een partij dat we jump in een partij. No allemaal. Sommige taki. Allemaal zijn alle HVB zijn teruggekomen. Zo zelfverheerlijking. Dus jij nou. Hoe gieden belastingbetalers. Dus massa no man kies wan lanti roko. En zo no man set bepaalde sani. Want hier de we set familie. Nanga mati ching. Nanga mati. Heb de. Zijn jullie bezig met jullie zelf. Er wordt niet eens beleid gemaakt. Maar goed. Volgers. Nanga wie Sranan. Je weet, vraag ik een beetje over alles hebben. Dat had ik gezegd maandag. Misschien dat mijn loonzet broodje nou. Guyana broodje. Marawijna broodje. Ano een slecht idee. Nou, valk boe idee. Maar mijn actie misdrijf af regering. Is Tigri al opgelost? Is de grenskwestie al opgelost? Want we zijn geen Surinamers. Dus in een korte gaan Suriname. Je te kwam besluit je ombakken wat op potuno. Waar rijdt Suriname in potuno? Wat de onderhandelingen, we gaan Guyana, we gaan Frankrijk. Alles op onderhandelingen. Maar ik dacht money no de.
Er is geen geld. Paisa na hai. Wat tan leni? Mina tak broche anawa matapa nono de 2-3 jari disi. Sapsa furbaka a furgodoro. Smile lei arakere. Nou een 3 van massa belai voor een legpaarse. In een shit op de brokopaas. Une leru les. Ome no a fur va kondre. Ome no a fur voor de Sranan. Da yere no. Da metaki. Gisana aladeng verhogingen. Je communiceert naar de Suriname, naar de Suriname umasaste. Zo be barra Suriname. Hoe be bari toch? Mensen, usaba poku dis ete. Madrama minuut. 1 minuut madraju. Arka poku. You sting it doing. Dat tu bolo fa fala. You sting it doing. You sting it doing. Arki. No worry, hier is een ververing. 10 jaar aan de regering, zaten den Amitake. Amitake. Uno sameke, u kondre wa bifleke. Arki ja. Wat sete? Sala sete. Amitake. Uno kata kokuto. Arki, stabiliteit. Você é tu família, você é tu homo, você é tu papi, você é tu money, o furgodoro. Aí você tem. Uiere, você tem. Só você tu srefi, você tu família, você tu mati mek miljoen. Lekker pakket deal sa mek 10 miljoen, asa day. Tramai yur yak. Wat ama mek money. 40 black label, 30 black label ay dringi. Ik heb toch, bisa mi haba informatie toch? Wat ama 40 ama mek 10 miljoen. Filong mek 10 miljoen. Dat weet ik. Dat heb je toch zelf gezegd? Amitake. Uno take toch? Was setting. I was setting. Was setting. U setting bunga. U setting go furgodara. U tagami. U setting ko set de man. U setting de chimang. Uno set next ete. Uno set next ete. Isabi, ik kan me soms, ik kan rak solution. We zijn weer gepakt, jongen. We zijn weer gepakt. President, if you vindt dat ino chisuno, change para boto. Change para boto. Want mi tegik ba, de legpaars met je drink de man papa, you klarik ba. You clarika ba? What's setting? Ay, mi gado. Ano taste tu ka isaber? Ano taste tu ka isaber? Maar goed, men luku even setting. Is dat zo merkwaardig toe, hè? Mensen volgen. Want Sranan vergiet het toch? Is dat het de ma betaki? Nur Salim tek so men rokomang. Nur Salim tek so 1000 man. Masa frappant. Tak de man taki, regeren taki. President taki. Tak do luku da de hoorde rokomang. Maar mi informatie tak wan trasani. Meneer Nur Salim.
En dan schrijf zij bij wai toch. Im sena schrijf gim kom. Toch, im eerlijk dan Sranan man. Anders we heel libi lang at Nur Salim. Wan ready strepi o de onderuining. If you eerlijk na volk, dat je moest op je agenda. De chara schrijf die kon de massa bel je voor verkiezing. Voetek veldwerkers. En daarom de man takte me hordes man. No make me op een boeku. Dus Nur Salim sena schrijf gim kom. Yung sena schrijf gim te sadap chimaf mi si in your camera. Ipoteng belaka kofru. Ja? Dus je moet charina awa at schrijf sa din at isabi iskrifi meneer X. Die pot ala de neng. Meneer lekfa beskrift toch Jules Weidenbos belly asenwa lees gikong nanga somero komang o adena let dati sen somen wan lees hoeveel 80 man kong adena sa denona koalisi abese Nur Salim sena schrijf gim kong. If je de eerlijk nanga volk, if je de open nanga volk, daarom de man wan chari gwa pegi. Daarom de man wan chari gwa pegi. No met mi taksani, wat je wan voerman. Dus beter met mi tak je wan voerman. Dus bingi ma schrijf, na de massa poti furu, wat die furtje zo toe. Misal taki furu toe. Ja? Bingi schima je ma schrijf. Na de sebi man sa actie you. Toen de man bij de oppositie, voor podes man naar Roko. Want onze belasting zijn Roko, sa pode herfamilie ba fos a verkiezing, zenden en gim kon. Zena schrijf gim kon. Era Nur Salim, dus if je volg me, of je arki me naar een fake account, zena schrijf gim me, naar de in een krap next, of misaba schrijf. Ja toch nog een blauw kafti schrift toch. Sena schrift gim kom. Pepoti. Dena let A. De neng sa de man sen gif trom beleid adviseur ang asyan. Anas na yoki sa plim. Was sami na man begreep. Gaya na voor me op ongeveer 1 miljoen libisma. Dan 30.000 sma Roko. Ambtenaren. Dat Sranan op bijna ongeveer 5 tot 550.000 man. Goluko ames ma Roko. Dat you know wani meka dala opo. You know wani meka brede opo. San leg pas regering du vernietig. Anom godoro. No dalak bond ogo staak me hier 14 november. Ziekenhuis ogo staak. Woman chare. Regering begin los de probleem dat op. Bigi sukwa morop chi auto say bro in op 40. No rewa wagi dat de mais dron draaien. He de mais draaien wagi. Tere mai wakti wa man jaga. Lek a watra we lay in de wagi. Ma we pina. Dat de man say go mate roko 5 euro mate ga 6 euro mate. Dat de mate hustle. Dat de man baba brede. Wan brede stref kondiri. Da uno ap chauffeur say go buy wan pakkie brede. Na wagi say bro in op paal. A wagi fune bro in op paal. Maar we bij alle maten zijn we bij brede, brood met worst, brood met masala garnalen. Dan mim lukai mo ya botro nga pinakasi, o botro nga botro, o botro nga kade gruntu ta SD, dan mo pata gruntu go me brede dam yame. Dan otak horum bere, het komt goed. Dan we libita bigi futu. Mina de eens era. Mina de eens. Des masa ne viering. Dam na ma begrijp. Met luku de reactie stap me.
de volgers mee. En mijn pitjala sanio. Volgers, ik ben heel dankbaar dat jullie me volgen. En dat ik zoveel reacties krijg. Laat me gaan naar het vorige programma. Ik hoop dat de stierpostdirecteur mij laat roepen. Of mij wil ontvangen. Want ik heb zoveel dingen over EBS verteld. En zoveel over stuurpost. Maar niemand heeft mij nog gebeld. Los van volgers en van mensen die de video hebben bekeken. Dus man agrong. Regering jongen voor je los een probleem dat ook. De vorige regering begint dus was een universiteit grong. Dat streeft de man pot. De man take money net tapu. Regering, worden alle corrupte zaken nog onderzocht? Wordt na schoolse opvang onderzocht? Wordt OE-zaken onderzocht? Communiceer met de volk. Wat doen we zelf? Wie wordt beschermd, regering? Wie wordt beschermd? Jong, dan meer een groep busman. Hij taki tak TCT minister Musgwe. Yogi ko ook toe TC minister. Jere no. Kom nou AXA minister. President. Upura directeur voor SLM. Ja toch? Ufenwam chima voor puru. Want dat kwatra sani. Maar no allemaal luku minister TCT. Maar deal, ano minister TCT me keer. Was man aan verstand, zijn begrijp, kom leggen uitvoerders. A deal meki minister voor volksgezondheid naar een security bedrijf Bliss of Bris van de man neemt. Regering wordt het onderzocht. Zijn er brieven naar PG gegaan? Want jullie willen, de minister moet weg. En tarieven, meer zorg moet naar 10 SRD. Minister, u krijgt van de week een brief van een investeerder. Ja? Dat de man op het echte passagiers taxiboto ja. De man op het zonne-energie bussen. Git toe SRD naar 51 SRD. De man met een heel studie bij de minister. Dus komende week je kies een briefje. De man zegt actie 10 SRD naar de boto. De man was helemaal toe. Maar no de man geeft een persafvalk af. Ministers geeft nog meer vergunningen aan eco-bedrijven. De man zou doen zuinig energie. Ne begrijpt dat benzine diri. Maar sana onderbouwen van tarief. Wat doen we ook is wat de bestvergunning voor rijden naar zonnepanelen, naar groen energie. Minister, je onderzoekt de bus dat de man kies money. Om een man bij vergunnen de bus bij brokken, de bus te bestaan. Minister, minister met actie, otte je onderzoek. Minister Jubitana, no? Minister Jubitana, ik vraag u, otte je onderzoek. Otte je actie PG voor onderzoek. De 10 jaar langer de massa kies money. De massa broeda volk uit. De miljoen sa pai. Smak is de money. Pede money got op soort bankrekening nummer. Mi bet takek ba. Minister, onderzoek. Onderzoek. Dat je shi. Om een man. Mi tijd dat wat ma saramaka sa weet op DNA lijst. Nou wat ma komen sa weet op DNA lijst. Na bussen papieren sa de bus no bereiden maar bij kies money. Dus minister Jubitana, de wapurio, maar volgens mij dat mij last dit ding. Of dat mij zoek in een set de matori wat die electum zie. Want toen minister elect op.
Trawan ko na nga bigi mo na tapuk ba. Miyere yagi wangwe. Uit you kantoro. Miyere toch. Damay klagen door ze. Damay go klagen na VAP na mama. Tak yung may sukup pa mama no ang game de vergunning yo. Ja? Dan no amasa din wan soort voor de RVC of Raad van Toezicht voor NVB. Wan VAP'er. Sen wan mango tak voor baya minister. U tap na nga desa andisyon. Sosof pura minister voor ABOP. Dat zijn jullie partners. Dat me shit op. Tak onderling schrijf unero ko buyo. Jullie van regeren moest boss make-up boss era. If I regeren moest boss make-up boss. Mite want to maf ABOP ba. If I regeren if na so we go on ng partner. Walo chucha wa set want uwa puro tu minister. Mishi op tu na grontori to. Ala so chucha we set to go gide minister. Yere no. Misap want tu ABOP sera. Want tu ABOP minister no take care. I know them. Dus mijn aksono. No tak san zomaar. No pot san zomaar op Facebook. Nanga fake account. Do like me. If you want cost first lady, put your name. Put your name. No kan nga fake dat hij first lady. Je moet alles bedanken. Hou één post. Blijf first lady. Dan heb je ballen. Ja toch? Maar ons door klagen. If you not via peers. Uno doe lek krabu. Hoor wat vergadering via P. De tegen bestuur. De tegen opdracht. Congresbesluit. Vrouw van Chansantoki. Moet gewoon first lady en sociale dingen doen. Meka trek is dat terug. Hoor wat vergadering voor een bal. Mane lul. Ta Facebook na nga walo. Media. Zij pot sani. No lul. A bal karo vergadering ko. Gwa kopen na jagan at Lashmonstraat. Ja? Da op kar media ko. En voor een bal. Ta kere no. President. Voorzitter voor VAP. En ego boom. En u tap na nga de chucha. Na nga de lagi sansa wedu. Want to fu lagi. Yara? Daarom nooit unogro. Isa ome man voor red Suriname a spijt van? Isa ome man e krutu no de? Sa de na VAP? Sa de man stemji VAP? Da wa wiswas libisma? Ga je zo met mensen om? Ube tak aparsa partij en gebruik u toiletpapier? Dat sana mosmana uno. Samim tak voor uno. En voor een bal u piki me. Piki na kusi. En voor een bal u piki na kusi. Ube lul toch? Ube lul over een parsa partij toch? Jullie zeggen gebruik als parsa toiletpapier. Miteguk ba? Look mo even parsa partij no kombaka. Da wak klagen dat je ABOP na nga partijluur na nga MPS ogoroko na nga NDP paars zonder de lichtpaars. Maar adin om tron voorzitter. Kon niet ba? Adin om tron voorzitter. Anders mi ook na nga beweging. Dan mi o de alternatief. Maar mi e kon nga eisen. Wie Sranan? If u naïef zo, dat voor zo'n furno anoluk er VAP'ers. Anoluk. Wo meki NDP kom baka. Isha scenario sa de mai set kom.
Is je de bon maar allemaal de NDP'ers. Do lama kondre. Una saba scenario. Is je want de schaak van me. Met tego tak una sab sama bedoel no. Una sasma bauta. Amo tegi. Is je bouter se disi. In op denk dat maar leren wat tu maf skakera. Amal leren wat tu furman, mama leren wat tu maera. Amal leren wat tu leg parsman, maar tu parsman detera. Is je samen tegen. Mina dape moro des mi sap sape sadrape. VAP'ers die hard samen tegen. O luku partij. Want de legparsman ook Chiruno. President, de legparsen die nu bij zijn, maar misschien dat tussen uno toch. Misschien van de long konto ko plak toch. Want trouwen plak, want tra DNA let, want trouwen plak, want trouwen de LVV, want trouwen zoeken mora. Zo, ai mi boyo. Maar wat is dat ding, jongen? Ik moet alles hebben. Sana san, jongen. Uno wana natuur toe. Uno wana natuur. Uno wana de bong. Uno wana se. Alasan o wani yon. Mamay po jim plak todo. Namas era fami namas ta plak mina sap sa mim suk tei era mo fro dalu. Ta plak todo. Dat serep bu ete. Volgers, wie Sranan? Me hoop. Me hoop. Voor mij kupari schrijf if je wat nakai dede. De mas erg. Ik heb geen naam voor zo'n man. Voor mij is dat. Ik ga gewoon speciaal nee. Want kupari zei plak. Maar te wat rapporte de go plak. Lek voor mij takito. Alama go perchara. Alama go abop. Te NDP wintamara. Alamantro NDP. Dus pa a honide. Dat ben ik go. Vip. Dan wanneer gaan we vooruitkomen? Wanneer gaan we iets goeds doen voor ons jongeren? Otenga kenki oko heeft na mentaliteit dat we abi. Aso wiswasi wotang. Dan op politiek de man met misbruik voor ons toch? Want de saptaku mentaliteit. Ben ik moet takwan samen maar gewoon misre. A jumpa mentaliteit voor ons. Uno man de staan vastig. Uno man de staan vastig. Ida NDP ilasi tana NDP. Ida HVB ilasi tana HVB. Maar sapun na nga de wansa i jompo. So eigen belang mensen. Dat is mijn gebruik uno. Dat op de baka. Meneer, mevrouw Jane Prada nou. Ik heb honden hoor, maar mijn honden zijn ook niet zo hoor. Dat beschrijft me nou.